Ballroom debating bij Open Innovatie Festival. Afscheid Floor en Twan van Bussel. Het is vandaag 30 november. Dit is het Pelemaasjournaal. 16 leerlingen uit groep 7 en 8 van openbare Jena-planschool De Keg namen in de afgelopen weken deel aan de mediatorentraining. Leerlingen die op school in een conflict terechtkomen en het zelf niet kunnen oplossen, mogen vanaf groep 3 hulp inschakelen en een mediatiegesprek aanvragen. Met de 2 mediatoren die in die week dienst hebben, wordt vervolgens een afspraak voor een gesprek gepland. Zij gaan dan aan de hand van een stappenplan met de leerlingen in gesprek om de 2 partijen te helpen om tot een win-win oplossing te komen. Vrijdag kwam de mediatietraining tot een einde en moesten de 16 leerlingen tijdens een uitgebreid examen hun vaardigheden tonen. In een speciale viering kregen ze hun diploma uitgereikt en werden ze meteen als nieuwe mediatoren voorgesteld aan de leerlingen van de midden- en bovenbouwgroepen en hun trotse vaders en moeders. De afgelopen 2 dagen stond het gemeentehuis van Venray in het teken van het Open Innovatie Festival. Iedereen kon een kijkje nemen in het nieuwe gemeentehuis en meedoen aan diverse workshops. Zo kon men meedoen aan een workshop lobbyen, sociale media of creatief nadenken. Met het Open Innovatie Festival wil de gemeente burgers meer betrekken bij de overheid. Het doel is om de gemeente als overheid wat aantrekkelijker te maken. Dat burgers iets meer weten van wat gebeurt hier allemaal en waar kun je allemaal over meepraten. Maar het doel is ook dat wij als overheid die burgers eens wat vaker gaan zien en mee gaan praten. Dus het is van 2 kanten. Voor veel mensen was een bezoek aan het Open Innovatie Festival de eerste keer dat ze het gemeentehuis echt goed van binnen zagen. Er was dan ook veel respons op het gerenoveerde gebouw en de organisatie van het festival. Heel veel heel leuke reacties. Allereerst natuurlijk, wat een mooi gemeentehuis. Want we hebben hier 2 jaar lang toch getimmerd en gebroken en opnieuw opgebouwd. Ziet er heel mooi uit. Maar we hebben ook heel veel reacties gekregen in termen van wat een leuk initiatief. Mooie onderwerpen. We hebben nu iets meer zicht op wat gebeurt er allemaal in zo'n gemeentehuis. Wat doen we voor elkaar. Maar we hebben ook zicht op wat we als burger allemaal kunnen doen voor de Venrayse samenleving. En dat is ook heel mooi meegenomen. Gisteravond stond een ballroom debat op het programma. Dit is een manier waarbij burgers ook een rol spelen. Zij konden actief meedoen met het debat. Ze kunnen dat doen als ze er zelf zin in krijgen om aan die tafel te gaan zitten. Dan moeten ze iemand anders van de tafel wegsturen. En zo hopen we dat we burgers echt kunnen laten meepraten over een onderwerp. Maar we hopen vooral dat burgers voelen hoe moeilijk het soms is om keuzes te maken. En hoeveel verschillende tegenstrijdige belangen je toch vaak moet dienen als volksvertegenwoordiger. Want dat is echt heel moeilijk. Het debat met raadsleden en burgers ging over de vrije ruimte in het gemeentehuis die op dit moment niet wordt gebruikt. De vraag was wat hiermee gedaan moet worden. Deze ruimte staat leeg omdat tijdens de plannen van het nieuwe gemeentehuis werd verwacht dat de organisatie groter zou uitvallen dan op dit moment het geval is. Nou, toen wij plannen maakten om dit gemeentehuis te verbouwen, hielden we rekening met een groot aantal werkplekken. Er zitten nog steeds veel werkplekken, maar in de tussentijd zijn we wat kleiner geworden als organisatie. Dus dan is het een simpele rekensom. Je houdt een aantal kamers en vierkante meters over, die staan nu leeg. Tijdens het debat namen enkele burgers plaats aan de vergadertafel. Een van deze mensen had het idee om een oproep te plaatsen in de media om mensen uit Venray echt te betrekken bij ideeën voor de vrije ruimte. Dit vond onder de Raad voorwaardelijke steun. Wat er daadwerkelijk met de verkregen informatie uit dit ballroom-debat gaat gebeuren, is nog niet duidelijk. Een groep van 15 personen uit Venray en omgeving vertrekt op zaterdag 8 december voor een 23 dagen durende reis naar Guatemala. De deelnemers maken onder begeleiding van Alda Hagens en Jan Hendricks een mooie rondreis door Guatemala. In de eerste dagen brengt de groep ook een bezoek aan het project van Alda en Jan, die begin 2011 een school opende in het zeer arme bergdorpje San Mateo. Het reisgezelschap heeft per persoon €100 extra betaald voor de reis en dat geld wordt besteed aan het project. Ook dit jaar is ervoor gekozen om met de opbrengst een jaar lang 150 kinderen dagelijks van vitamine te voorzien. Daarna begint de groep aan de rondreis. Vanavond en morgenavond nemen Twan en Floor van Bussel afscheid als eigenaren van feestcafé De Koets. Van Bussel kijkt met gemengde gevoelens naar de laatste paar dagen.
Ja, het is een dubbel gevoel. Echt een heel dubbel gevoel. We zitten er toch al 19 jaar in. We doen dit met heel veel plezier 19 jaar en met succes ook. Maar het is tijd voor verjonging. Dus we hebben het overgedragen, verkocht aan Stefan en Samantha. Die kennen jullie waarschijnlijk hier van restaurant Gosje Mijnen. En ja, wij hebben er de volste vertrouwen in dat het helemaal goed gaat komen hier. Stefan Veen wordt op dezelfde leeftijd als Twan toentertijd eigenaar van de Koets. Hij zal het eerste weekend openen met een optreden van Gerard Ekdom. Maar komend weekend staat nog geheel in het teken van het afscheid van Twan en Floor. Om oude tijden te laten herleven gaan vanavond en morgen de deuren van de Koets al om 8 uur open. Vroeger stond het feestcafé dan al snel helemaal vol. Alle oud-klanten zijn dan ook van harte welkom om afscheid te nemen van de huidige eigenaren. Twan en Floor van Bussel stoppen met de kroeg in Venray, maar blijven wel eigenaar van de Koets in Deurne. Daarnaast willen ze ook nog een andere horeca-uitdaging aangaan. Wij zijn echt allebei horecabeesten. Ik werk al mijn hele leven in de horeca zo'n beetje. Dus wij willen graag in de horeca blijven. Maar wel een soort horeca waar we wat ouder in kunnen worden. En een feestcafé, oké, dat moet je op een gegeven moment dat aan jeugd overlaten. Iets met food willen we graag doen. Dus ja, het restaurant, Grand Café-achtig, die kant willen we graag op. Maar er zijn nog geen concrete plannen. We zijn nog op zoek. Dus, maar zo gauw als er iets komt, laat het wel weten. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond om 7 uur is een uitzending van De Geheime Van te zien. Zondagavond kunt u naar het weekoverzicht kijken. Zo dadelijk krijgt u nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is er kans op winterse neerslag en mogelijk de eerste natte sneeuw van het seizoen. De temperatuur duikt met 1 graad net onder het vriespunt. Overdag is er kans op buien met hagel en natte sneeuw en wordt het 4 graden. Het kan zeer glad zijn. Zondag is het wisselvallig met 5 graden. Er waait een koele wind en er is lichte nachtvorst. Een fijn weekend en graag tot maandag.